is omgekipt. Maar dat zijn nog geen van mij. Want die van mij, die had je geen mensen op. Vanmorgen is mijn andere wagen met varkens omgekipt. En die varkens die rennen je alle kanten op. Ja, dat waren echte straatvarken. En ik me lachen ermee. Zegt de politieman tegen mij. Moest u er ook nog met lachen? Ik zeg, ja, die varken weten toch niet hoe ze her moeten. Want ik heb de vrouw gepreekt. Oplaaien, zegt dat. Ik zeg, maar dan waren apart. De beren bij de beren. En de zeugen bij de zeugen. Gewoon maar zeggen, hoe kan ik dat dan zien? Ik zeg, ja, dan pak ze er iets niet mee. Vrik hij op. Dan is het een bier. Gooit zie je op. Dan is het een wagen. Zien we door die varkens bijeen en lieven. Geef ze een bier, een zeugenkusje aan een achterkant. Precies op die cd. Ik zeg tegen mijn vrouw, kies nou, dat doe ik vanavond, joh. Oh, zegt hij, dat moet ze zelf weten. Dat zijn die varken. Ja, want ik was op weg naar de varkensmarkt. Ik kom daar aan op die varkensmarkt. En hoe loop ik mij tegenaan? Op een varkensmarkt? Tegen een... Ik zeg tegen de Bruus. Daar hebben ze Schwein gehad. En een opschuppen met dat woord. Dat is ook ik. Hebben we een fabriek in Noord-Duitsland. Nee? Ik zeg, ja, dat niet. Daar gehen an eine Seite die Schweine rein, ne? Und kommen an der andere Seite die Hamburger raus, ne? Ich sag, ja, dat niet. Ich sag, maar dat is nog niets. Ik heb een fabriek in Zuid-Nederland. Ja? Er gaan aan de ene kant je varkens erin. Ja? Kunt aan de andere kant die worst goed. Ja? Is die worst niet goed? Geef die terug in de machine in, komen aan de kant weer de varkens in. Zegt het Bruus tegen mij. Het had 4 beinen. En het stinkt. Ik zeg, dat weet ik niet. Ja, zegt dat. Doe het dein broeder. Een uur daarna kom ik door zo'n varkenskop tegen. Ik zeg, van achteren. Het heeft 4 puur. En het stinkt. Wat zegt dat weet ik niet. Ik zeg, ik heb mijn broer. Ik riep van die varkens, maar hij zegt, komt je van achter achter mij aangereden. Joep, joep. Ik zeg, ja, wat is? Heb zo in een wagen met varkens weg zullen liggen. Ik zeg, nee, wieso? Best een draad gevallen. Maar een dag is ook weer ook niet met. Moest u op een terugweg, en ik die schoonmoeder opknallen. Van het kine. Komt hier een boet met een varken aan toe. Ik zeg, nee, je hoort hem in kine. Ja, zegt dat varken. We reden door op Hoezaan. Komen we even in weg met allemaal varkens erin. Zegt mijn schoonmoeder tegen mij. Joep, kies daar die varken die lachen tegen die. Dat zou een familie zijn. Die zegt, ja, dat klopt. Maar we waren allemaal aangetrouwd. Want les aan ben ik nog een keer naar Engeland geweest. En heb ik me toch een Engelse bier gekocht. Maar dat deed niks. Ik heb 4 gebeld.
kreeg iets op pillen voor. Maar dan weet dit heb je nog niks. Ik weer gebeld. Zet er veel tegen mij. Welke pillen op zich uit? Ik zeg, ja, die eten wij niet meer. Maar die smoken op peppermunt. Toen bleek dat een Engelse bier niet voldeed. Waar staat er een met links die schroeven op? Maar ik ga het kunnen weten. Daar heb je een pleiten achterop. GB. Geen bier. Ja, en toen heb ik mijn wildverging gekocht. Want mijn vrouw zei nog tegen mij, joh maar Joep, wat moest ik met een wildverging? Ik zeg, ja, dat kruipt zich met een taam. En dan kreeg ik tamelijk een wildverging. Want ik weet nog wie die zeug moest bakken. Heb ik door dagen bij in de stal gelegen. Die zegt tegen mijn vrouw, snap zo dat nu dat die zeug niet wil bakken? Ja, zegt ze, vindt ze dat gek? Als die dingen onder die rode lamp ziet liggen, dan meent die zeug dat ze nog gebakken heeft. Maar wie die verging geboren werden, het één verging nog schoner als het andere. En allemaal hetzelfde gezicht. Toen zei mijn vrouw, die verging die liep precies op Marie. Ik zeg, sst, wat is stil, hè? Dat is een belediging. Wieso, zei ze? Die verging die verstond ik toch niet? En wat vraagt die eigenlijk? Ik zeg, alles wat ze vinden. En als die dan niks vinden, ik zeg, ja, dan vragen ze gaan anders. Want dan belde mijn buurman nog op. En hij zei, Joep, wat moeten die vergen van die? Wie mee in een hof? Ik zeg, ja, dat weet je gewoon niet. Ik ben in de buurmannen en geen waarzegger. Maar dan dacht ik nog eigenlijk nu. Toen had je dat vergje van mij die griep. En ik zei, ik zeg, wat geeft zo die vergen van die, als die griep hebben? Oh, zegt er, dan geef ik die een paar cognacsjes. Ik met dat vergje, die vuurlijke VR, dat vergje aan het vet gezet in. Dat beest die schoon bij een inventaris. Ik zeg, jongens, twee cognacsjes. Dan zit hij er neer en zegt daar. Dat is de eerste keer dat ik geen vergje aan mijn vet heb zitten. Ja, zit dat vergje. En met zo'n beneding ook de laatste keer. Maar s'morgens loopt dat vergje met de raaien omhoog. En ik druk hem in de buurman. Ik zeg, dat vergje, dat is me kapot gegaan dat ik een jacht. Wat zit er toevallig? Dat van mij toen ook. Maar toen moest ik wel een zeug hebben. Dus we lopen bij hem naar de stalling. En dat was lachen hier op willen op. Loopt er een vergje. Met een houten poort. Onder in die gierput. Ik zeg, wat is dat? Ja, zegt hij. Dat heb ik vandaag in de worst om 3 dagen. Ik buk me voor dat vergje moet worden. Vet niet door de jas in die gierput. Ik schub me tegen moord met dat wannerstek. Zegt hij, joh, maar Joep, de jas met dat mes verschot. Dat kind zou die toch niet meer aan doen? Ik zeg, ja, dat weet ik ook. Maar dan zitten mijn boterhammen nog in. Ik zeg, maar wat moesten we met dat vergje hebben? 50 gulden hebben. U zegt 50 gulden. Toch niet voor een vergje met een houten poort? Ja, zei dan wordt ze dat verleuring. Voor te fokken. Of voor te tapdansen. En toen heb ik me dat vergje gekocht. En direct weer doorverkocht aan een circus. Want les aan ben ik nog een keer naar dat circus heen geweest. En dan geeft hij hier die nog. En dan steekt het vergje. We kijken ons aan. Oog in oog. Dan kun je op me gaan rennen. Vlug me om mijn nak. En biedt die paardenhoor van de kop af. En hoe vermoeden ze dat er een ander werkje is geweest. Want ook met werelddieren dan. Maak ik me met die verkjes altijd in de schoen en de van. Dit jaar ben ik met Hurler de Jans de Baggerwend daar geweest. Dat ging niet tot eraan. Wie bureau is het? Niet normaal. Daarna heb ik ze in een busje gezet van Guus Bagger. En zijn we naar zee gegaan. We komen er aan die zee. Steekt een bordje. Zeeweg. Zeg tegen die vergje, deut niets.
Dan gaan we naar de duinen. Wij naar die duinen neer. Die verken mestnaad. Komen we naar die duinen. Nou, die steekt een bordje. Duin dicht. Zet die verken duin niet. Dan gaan we terug naar het strandje. Dan kunnen we ons toch echt gaan winkelen. We komen op dat strandje aan. Steekt toch een bordje. Strandweg. En die verken die beginnen toch te kijken. Ja, van een omega. Dat is er van die zielo. Die zegt dat jongens even een auto weken in een restaurant. En wat denk je wat daar stond? Nee, dat was op. Maar wie die menukaart pakken, stond er wel. Dagmenu. Maar nu, ik wist al vroeg het verschil tussen een bier en een zeug. Maar in deze tijd, met dit mesdubbelshot, gaan er veel Limburgse boerenbedrijven kapot. Maar één ding moet ik toch nog even aan die kwijt. Daarvan kreeg ik nog zelfs de... Nee, dus moet die. Schoon het afgelopen nou. Beste Joep, Sean is nog hier bij ons gekomen, ook nog die Sean tweede plaats van gisteren. Ik zag al toen ze opkwam, staan er veel klantjes in de zaal zitten, hoe ze al met kind handelen, hoor. Sean is hier is geweest en we willen zich niet weg laten gaan, omdat ze de tweede plaats hadden. Misschien de vorig jaar de eerste plaats, wie weet. Hij bleef over de zetel met die werken. En ze maar niet op die cd-kus, want dat lijkt me niet zo smakelijk, maar Allah. Prins René, die heeft nu al een bloempje verlicht. Heel hartelijk bedankt, dat is toe hier.